Bert Haring, een van de meest veelzijdige artiesten van Nederland. Zegt men, ja. Het is van hardrock Ja. tot en met klassiek. Ja, ik heb altijd geweten dat ik heel breed wilde zijn. Dus ook hier. En het is de 2 miljoenste abonnee geloof ik vandaag. Nou, dat is toch niet niks. En daar moest ik bij zijn natuurlijk. Had je ook al gevoel voor klassiek en Nederlandstalig en alles? Oh ja hoor, ik heb nooit neergekeken of wat dan ook. Ook dat is publiek, maar ik had wel zo, als ik daarmee klaar ben, en dat gaat een keer over, dan moet je ook weer verder. En nou, mijn stem kan gewoon veel aan. En daar heb ik het mazzel mee. Ik heb helemaal geen plan. Ik zie wel wat op mijn pad komt. Als ik het mooi vind en leuk vind om te doen, dan blijf ik dat doen. In september ga ik weer met het NNO Pink Floyd doen, samen met Chris Segers, Erik Meesje en ik. Gaan we Pink Floyd doen, dus weer heel wat anders. Ja. En je zingt geregeld Frank Sinatra? Ook dat. Ja, ik werk met grote orkesten ook veel samen. En dan brengen we mijn eigen werk, maar ook Sinatra dingen, Tony Bennett, noem maar op.